Aan de voorkant heb ik een strook losgelaten en het achterste gedeelte gaat in een staart. Dat doe ik met twee schuifspeldjes en een elastiekje. Pak een plukje haar, kam hem aan de onderkant voorzichtig tegen. Bovenkant maak je weer mooi glad, rol hem op en zet hem vast met een schuifspeldje. Aan de linkerkant hetzelfde en zorg ervoor dat ze op gelijke hoogte zitten. De volgende rol zet ik tegen de eerste rol aan. En als laatste de onderste. Voor een nonchalant effect ga ik het voorzichtig een beetje lostrekken. De voorste pluk verdeel ik in tweeën. Ik draai ze rechtsom en daarna doe ik de rechter pluk over de linker pluk. Ik blijf ze draaien en over elkaar heen doen. Ook hier haal ik wat plukjes los. Ik draai hem over de rol heen en zet hem aan de onderkant vast met een schuifspeldje. Aan de linkerkant draai ik ze eerst linksom en daarna gaat de linkerpluk over de rechterpluk en zo twist ik hem verder.
Bedankt voor het kijken en veel plezier ermee!